Midden in de stad, net om de hoek bij de Sint-Jan, ligt het Slagermuseum. En dan hebben we niet over biefstukken of over de geschiedenis van het varkenshaasje, maar over drie generaties Bossche schilders. Hoi, Philomena. Hallo. Drie generaties Bossche schilders. Klopt. Kun je uitleggen hoe dat zit? Ja, het is een bijzondere familie van 8 leden hebben geschilderd. De aartsvader noemen we hem eigenlijk Petrus Marinus Slager. Die is begonnen met schilderen en die hebben 10 kinderen gekregen. Is wat te zien op de stamboom. 4 daarvan hebben geschilderd. Het is begonnen met de oudste zoon, Piet Slager. Zijn broer Frans Slager heeft ook geschilderd. En zijn 2 zussen. En uiteindelijk, want het zijn 8 leden van die hele familie die geschilderd hebben, zijn de 2 zonen, Piet en Frans, getrouwd met hun 2 leerlingen, Marie en Corrie. En uiteindelijk heeft 1 zoon die zelf niet heeft geschilderd, 1 zoon gekregen en dat is Tom Slager. En die is ook weer gaan schilderen. Ook weer geschilderd. Nou. Ja. Uniek hoeveel schilderkunst door die familie heen. Zeker. Vloeit. Heb jij nog een persoonlijke favoriet? Ja, zeker. Ik heb een favoriet schilderij wat eigenlijk alle generaties bij elkaar brengt en ook meteen iets over, over de familie vertelt. Hier staan we dan. Hier staan we dan. Vertel eens even, want ik zie al wat dingen samenkomen. Ja, het is eigenlijk een beetje een drieluik. En hier links zie je dus Petrus Marinus Slager, dat is de vader van de 10 kinderen met zijn vrouw. Ja. En het is dus geschilderd door Piet Slager. En dus als je verder kijkt, Piet Slager heeft daar zijn dochter afgebeeld. Samen dus met die 2 schilderijen die hier zit. Prachtig. Ja. Mooi, je ziet echt die 2 schilderijen terugkomen. Ja, dat klopt. En zij, wie is zij ook weer? Zij is dus de dochter van Piet Slager, die dit dus geschilderd heeft. En zij is Suze Slager en die heeft ook uiteindelijk het museum opgericht. Mooi, dus eigenlijk komen alle generaties hier samen. Ja. Dat is natuurlijk een Bossche familie, echte Bossche familie. Je ziet dat zij in hun werk heel veel stadsgezichten en landschappen buiten de stad schilderen. Ja, dat klopt. Ze hebben in Den Bosch heel veel afgebeeld. Dus je kunt ook echt plekken terugzien die nu nog heel goed te herkennen zijn. En naast stadsgezichten hebben ze ook veel boerenhuisjes afgebeeld die rond Den Bosch ook heel veel gestaan hebben.